skip para sa plate Kapatid van is my tijd is my tijd Live. Zip de toe met Master Zip. Jy skep sa my Mr. Zip. Jy kan my hashtag, jy kan my tag, like, subscribe, comment my, check my uit op my YouTube, even Facebook, as jy WhatsApp het, as check my uit op my WhatsApp, nie vergeet op te like, comment, subscribe het, slag die notification button, ek is hier sa die studio in, saam met Ryan en saam met Dian, check ons uit, kijk hier, Ryan, sê vir ons wat mense, Dian vir haar so waar is, wat julle doen, waar vir ons julle kies. Ek as Ryan, ay rin naman sa kiksin, chicken diyan sa ay kusasam sa kamar sa Jesus. Parang waiting ba sa iba? Ay nag-express us. Kusasam na nungoso sa ay gusto ko rin tingin na sana mas ka ba sa amin kasi kaya lang ibaso. Masya guys siya ang kamaan ka. Azay diyan. Kasi siya menang. Hindi kayo man English. Hindi kayo man ilang siya lisos mo sa zit. Kijk aan mijn uitzicht, check aan mijn likes, comment, subscribe. Als mij wat ze heeft, check me het uit. Check voor jou, zij steek, dik is. Die zijn ook al een aantal wat spelen in de background. Maar daar laat het nog weer slaat van de beginnen. Zo, als je niet aan de replay voor ons en zo. Which means dat kan je ook maar zien, dus is het mensen. Ay, doon. Lang dari number sa You got me in my image, touch my soul. Feels like my heart was listening to dope. You got the loop in my car, won't blow. I was there, so big, it's come. I'm better scared of it's loud, it's loud. I got the best, you don't know what to go. My life is better. So I make it better. Don't listen to I might do better. I can know my fault. Even all can I forget. Wat is niet van jullie? Waar kan die mensen van jullie nou? Die mensen is honger voor die goedes, die mensen zoeken die goedes eigenlijk. Hij zegt wat jullie wil luisteren naar. So, om voor jullie te krijgen, ja, is een beetje complicated voor jullie. So, als jullie kan voor jullie zeggen, nee, als dat nog iets niet is van jullie wat jullie kan verwachten, misschien is daar een Facebook page of een YouTube page wat jullie gaan openmaken, so, waarop gaat het is. So. Nou, eerste dan wel als ik opvang is op TikTok ja. Dayan. Ay si man. Ay si yes dan dus wat maar wat ik wel gezien het, zo is er gestart met zo music, like zo music beginnen maken, voor nou zo video's schieten na. Hij zo was beginnen, dus het zo ver gekomen. Maar die keer als je wil zoeken, dus op YouTube, op TikTok, ja, als je video's kan gaan, en op Facebook,
like zijn hoeveel, hoe beter. Zo hij is daar maar stip aan die game. Zo hij wijst maar net, jelle dedication is real. Sing, zo ik like zij. Zo jelle was nou hier samen Ryan en samen Dian in de studio samen Mr. Zip. Zij skip ze. Moet niet vergeten om te komen, like en te subscribe. Zwart die notification button. Log gigs en la hitless. Log ik zijn hitless. Ze zegt ze zei.